Sportieve groet uit het Los Sportcafé. Vandaag praten we net als vorige week over de rol van de pers. En deden we de vorige keer bij Spakenburg, nu uiteraard bij IJsselmeervogels. En aan tafel twee gasten, Rimme Masterbroek, welkom. Dankjewel. Erik de Weert, welkom. Ja, dank. En we gaan natuurlijk uiteraard ook kijken naar Spakenburg, naar IJsselmeervogels. We hebben ook beelden van de persconferentie in de afloop bij IJsselmeervogels. Dat past ook in het onderwerp. En we hebben de Toto en de allereerste opstelling van FC Bunschoten. Rimme. Jij bent hier al een keer eerder te gast geweest. Klopt, één keertje. Maar nog even, wie is Rimme Masterbroek? Ik ben Rimme, ik ben 23 jaar. Ik ben hier geboren en getogen in Spakenburg. Ik ben voor mijn opleiding verhuisd in Utrecht, 2-3 jaar terug. Inmiddels alweer een jaar aan het werk in Amersfoort, bij City Marketing heet dat. Mm-hmm. En sinds 2 jaar werkzaam bij IJsselmeervogels, vrijwilligerswerk doen bij IJsselmeervogels. En City Marketing van Amersfoort dan? Ja. Dan kijk je ook wel heel geïnteresseerd naar hier, Bunschoten, de City Marketing. Absoluut, we werken intensief met elkaar samen. We willen steeds duidelijk het regioverhaal vertellen. En Spakenburg is absoluut aanvullend op Amersfoort. Ja, ja. Dus elkaar niet als concurrenten zien, maar elkaar helpen, mm-hmm. waar mogelijk. En ook bij IJsselmeervogels ben je de vogels voor het voetlicht aan het brengen op een positieve manier. Nou ja, je probeert natuurlijk niet met elkaar in te mengen. Maar je kan zeker onze kanalen gebruiken bij Amersfoort om ook de derby onder het voetlicht te brengen inderdaad. Ja. En ook bij IJsselmeervogels, het regioverhaal wordt steeds belangrijker. Waar we nog wel op terug gaan komen vanmiddag, denk ik. Ja. Dus dat komt denk ik wel goed. Goed, jouw buurman Erik. Ja. Erik de Weert, wie ben jij? Ik ben Erik de Weert. Ik ben 24 jaar, ik kom uit Nunspeet. Ik studeer PABO. De Hogeschool Utrecht in Amersfoort. En ik ben nu voor het derde seizoen bij IJsselmeervogels. Dus een Nunspeter? Ja. Die elke keer naar Spakenburg komt. Hoe is dat zo gekomen, Erik? Ik ben ooit voor de weekrand van Nunspeet bij de derby terechtgekomen. En daar heb ik Jelmer Geerts ontmoet. Die op dat moment de persontvangst deed. De persvoorlichting. Ja. En toen kwam er, ik geloof, begin 2011 een vacature op de website van IJsselmeervogels te staan. En toen heb ik gereageerd. Nou, altijd leuk voor mij als geboren Nunspetenaar om een oud plaatsgenoot te zien. Ik heb bovendien al jaren niet meer hoor. Jij bent ook actief bij Nunspeet? Ja, dat klopt. Ik ben clubscheidsrechter. Ik heb de boscursus gedaan. Ja. Dus ik fluit regelmatig op zaterdag een wedstrijdje. Ja. En eens in de 2 weken kom je hier naartoe of ga je ook mee naar uitwedstrijden van de Vogels? Ligt eraan. De uitwedstrijden in de buurt pak ik wel mee. Ja. Ja. Nou, uit te strijden, we gaan naar Spakenburg. Die moest uit naar Katwijk. En natuurlijk het verhaal van Joom de Kok is bekend. Daar gaan we het ook over hebben. Wat vinden Rimme en Erik van dat ontslag? Natuurlijk gebeurde er heel veel. Stond er ook wel wat druk op de wedstrijd. Hoe zou Spakenburg het doen met andere mensen op de bank? We gaan kijken naar de samenvatting. Monique Scholten heeft een goede trap. Dat laat hij ook nu weer zien. Hoehoe! Goeie redding van Atam Karoglu. Op de inzet van Dominique Scholten. Vorig jaar nog bij Achilles 29. Dan komen de blauwe weer. En andermaal Atam Karoglu. Dat blijft toch een betrouwbare sluitpost op de krom. Het is eenrichtingsverkeer. Alles richting de kantine. Spakenburg valt aan. En weer een goede redding van die doelman. Katwijk creëert nauwelijks kansen. Snel genomen die corner. Scholten. Laag. En de goal. Het is Rico Wolven die volgens mij het laatste tikje geeft. Ja. Overgekomen van Go Ahead Eagles. Spakenburg open te scoren. Oh, Duinvoort. Nou, dit loopt best af. Maurice van der Wild was daar dichtbij een treffer. Dieter Wieg. Ook geen onbekende voor ons. En Sao Desing achter de bal. Heeft een goede trap. Wat heet een goede trap? Prachtige vrije trap van Gini Sao Desing. Dit had Katwijk nodig. De box. Met zijn ploeggenoot. Vlijmscherp, met gevoel getrapt. Dieter Wieg kansloos. Suzanne. Daar komt Suzanne. Au! Robert Suzanne. In één keer rood. Nima Schepens is resoluut. Ja, de bal is al weg. En dan maait hij de benen van de speler, zijn tegenstander, onder het lichaam vandaan. Suzanne naar de kleedkamer. Katwijk verder met 10. Danny Guit. Mooi overzicht. Weinig kracht in dat schot. Hens, dit is Hens. Nima Schepens. Hallo, zijn we er nog? Kijk, ja, dit is toch een penalty, scheidsrechter.
Waarom komt er geen strafschop voor Katwijk? Hij wil er niets van weten. Blijft 1-1, vooralsnog. Kees Pietal! Hoho! Bij Noordwijk was die tref zeker. Mooi balletje. Maak het maar af, zou je zeggen. Penalty? Ook niet. Nee, geel. Voor jonge Nelen. Nou. De vrije trap voor de Oranjehemden. De regerend kampioen. Zou Dezing of jonge Nelen? Het wordt jonge Nelen. Jonge Nelen, Dietewieg. Kan niet klemmen, moet nu ook lossen. Had de bal al vast. Nee, geen corner. Krijg je die bal niet weg. Katwijk krijgt die bal niet weg. Oh, daar gaat hij de goal in. Oh, wel haalt hem van de lijn af. Jongen, jongen, jongen. Katwijk wankelt. Kruising. Jongen, jongen, jongen. De blauwe missen heel veel kansen. Wordt een eentonig verhaal. Maar Karoglu houdt Katwijk weer op de been. De lat. Nou, nou, nou. Jongen, wat een spektakelstuk. Ja, met dank aan TV West voor de beelden. Wat vond je van de vogel van Spakenburg, Rimmen? Ik heb natuurlijk, ik ben altijd bij IJsselmeervogels, dus ik heb alleen samenvatting gezien van Spakenburg dit seizoen tot nu toe. Maar vergeleken met vorige week was de wedstrijd tegen Katwijk, hebben ze volgens mij wel goed gespeeld. Ja. Ze hebben, ik denk dat het gelijkspel achteraf gezien wel redelijk terecht is. Dus Katwijk had misschien anderhalve, twee penalties moeten hebben. Mm-hmm. Spakenburg raakte een paar keer te laat. 1-1 kan je mee wegkomen, denk ik. Ja, als je naar de kansenverhouding bekijkt, het had wel 6-5 kunnen worden. Ja. Het is een ongelooflijke mooie partij geweest. Absoluut. Het ontslaan van een trainer. Erik, wat vind je daarvan in zo'n vroeg moment van het seizoen? Snel, heel snel. Ik denk dat je niet kunt verwachten van een trainer die zoveel nieuwe spelers heeft, dat hij in zo'n kort tijdsbestek echt een elftal neerzet. Mm-hmm. Dus wat dat betreft verbaasde me de competitiestart ook niet helemaal. En ik denk ook niet echt dat hij de tijd heeft gehad om er een elftal van te maken. Maar na alles wat er naar buiten komt, heeft er een hoop gespeeld in de, mm-hmm. in de spelersgroep. Jouw visie erop, Rimmen? Nou, als je weet als zoiets gebeurt, dan ontploft Twitter altijd. En dan kijk, ja. Dan kijk je wat er allemaal gezegd en geschreven wordt. En van je rode medesupporters weet je ongeveer wat die ervan vinden. Die gaan er een beetje om lachen, die kunnen dat leed van maken, die hebben dat dan. Maar je hebt ook professionele journalisten in je timeline die er een mening over hebben. En die ziet allemaal dat ook zij het totaal niet begrijpen. En zo snel. En dat Erik zegt, op zo'n korte termijn verwacht dat hij van zo'n nieuwe spelersgroep een team kan maken. Ja, het lijkt me niet realistisch. Ja. Je kan ook zeggen, Erik, het is wel erg daadkrachtig. Het is wel moedig. Het is zeker moedig. Maar ik las een column van Bert Kous en ik denk dat hij heel mooi de spijker op zijn kop sloeg. Ja. Wat is de kern van zijn betoog? Dat het niet de eerste keer is gebeurd dat het zo snel is gebeurd bij Spakenburg. Mm-hmm. Ik geloof dat alleen Sparta Nijkerk er nog tussen zat qua snelle ontslagen. Ja, ja. Mm-hmm. Een paar jaar terug met Schuurman. Dus ja, dat het wel ook een beetje is hoe het bestuur van Spakenburg reageert, denk ik, snel. 12e trainer in 10 jaar tijd, zoiets, las ik. Nou, dan ben jij verantwoordelijk voor mediazaken aan de rode kant. Hoe moet je nou zoiets naar buiten brengen? Want dan komt er dan ook ineens heel veel druk ook op de persvoorlichting naar buiten toe. Hoe ga je er dan mee om? Ja, hetzelfde verhaal blijven vertellen, denk ik. Je weet dat je kritiek gaat krijgen van tevoren. Mm-hmm. Je weet dat je als Spakenburg zijnde die reputatie hebt, dat je Jan van Diemen zei in het Algemeen Dagblad, we willen niet de reputatie dat we een kerker voor de trainers zijn. Mm-hmm. Maar dat heeft het inmiddels wel een beetje volgens mij als je de landelijke en regionale media leest. Dus ja, je moet er een beetje op inspelen. Maar goed, het verhaal bij Spakenburg is anders dan het verhaal bij IJsselmeervogels. Hoe ik dat precies heb verteld, ik zou het niet precies durven zeggen. Nee. Zijn er afspraken over? Is dat onderdeel van het mediabeleid? Er is een grote mededeling, bijvoorbeeld het ontslag van Zoutman of de aanstelling van Gert Kruis. Hoe dat dan gaat, welke stappen er dan moeten worden gezet, wie het naar buiten brengt. Ja, er is een protocol voor als zoiets gebeurt en dan gaat het bestuur en ik gaan dan in overleg. Mm-hmm. Van wat is precies de boodschap en hoe gaan we dat naar buiten brengen en met welke bewoordingen. Vaak is dat Peter van Dierm, de voorzitter, Jan Heijnen, de secretaris en ik, die kijken daar dan naar. En vaak als het echt over spelers gaat, Marcel de Graaf, voetbalzaken, technische zaken, die doet er ook aan mee. Dat moet dan wel heel snel. Dat moet, ben je op dit moment bereikbaar? Ben je op dit moment, als de vogels jou moeten hebben, Peter van Dierm belt? Ja, dus als het goed is, de lijntjes zijn kort. Ja. We kunnen elkaar altijd bereiken en we weten hoe het zou moeten. Ja,
Ja. Goed, we gaan dan naar de andere kant. We gaan kijken naar IJsselmeervals. Thuis tegen Barendrecht, vorig jaar de nummer 2. En de afloop de persconferentie, die bekijken we later in dit programma. Maar we gaan eerst even kijken naar de samenvatting. IJsselmeervals dat een goede eerste helft speelt, krijgt hier een vrije trap te nemen. In de derde minuut van de wedstrijd, de bal draait in het doel. Dat is altijd lastig voor een keeper. Goede kopbal trouwens, maar ook een goede redding van de goalie van Barendrecht. Vorige week een goede wedstrijd gespeeld tegen Rijnsburgse Boys. Dat geeft de burger moed, zoals het zo mooi heet. En dat was ook te zien. Deze aanval, 19e minuut, vanaf de rechterkant. Iedereen vergeet de bal, maar dat doet ook Aoui van IJsselmeervogels. Nog wel een schot van Nick Kuipers, maar ook dat zeilt langs de goal. Aanvallende intenties dus van IJsselmeervogels op een nat veld. Met zeker in de eerste helft veel wind. Wat af en toe wel invloed had op het spel. Goede opening hier van Dennis Holluit op Benny van Noord. Die geeft een voorzet en iedereen mist hem. Ja, en dan is het eigenlijk een makkie om de bal te maken. Aoui bij de tweede paal. En hij brengt het publiek op de banken. Hier goed te zien, heel veel ruimte. Verdediging van Barendrecht eigenlijk niet attent. Ook niet bij deze voorzet die door iedereen gemist wordt. Keeper kijkt ernaar. Ja, en dan is een spits, een echte spits, als hij die weet te maken. En dat doet hij ook. 1-0 voor IJsselmeervogels. Deed Barendrecht dan helemaal niets. Jawel, het probeerde natuurlijk wel aanvallend wat te laten zien aan de supporters die zij mee hebben genomen. Hier een grote kans, maar ook een prachtige redding van Patrick Sonneveld. Met de rechterhand tikt hij de bal uit zijn goal. Rommelige situatie op het middenveld. Lijkt een hensbal. Niet voor gefloten, nu wel voor de overtreding. Overtreding op Sales en dan de vrije trap die genomen wordt door Delano Akohen en eigenlijk door iedereen gemist wordt. Vergelijkbare situatie als voor de goal net bij Barendrecht. Vrije trap die naar het doel toe draait en die je dan eigenlijk net even aan moet raken met je kop of met je teen. Nou, in dit geval hoeft dat helemaal niet. Sonneveld denkt waarschijnlijk dat hij aangeraakt wordt. Een raar stuitje nog, lastig stuitje voor de keeper. 1-1 was ook de ruststand. Dan in de tweede helft een aanval van de Vogels over de rechterkant. Met een bal die op de rand van de 16 meter blijft hangen en het schot van Aoui wordt geblokt. Eigenlijk was de tweede helft het grootste deel voor IJsselmeervogels. Veel en richting verkeer naar het doel. Hier een mooi schot, maar ook een mooie redding van Zegers. Aanval van Barendrecht, waar de verdediging van IJsselmeervogels eventjes staat te kijken. Bas van der Brink met name. En zo wordt het ineens heel gevaarlijk voor het doel van Zonneveld. Maar het loopt goed af. En Sayas weet de bal niet achter Zonneveld te krijgen. Dan deze aanval. Rechts is de ruimte. Met een voorzet ineens. En hier had toch meer uitgehaald kunnen worden. Maar de bal verdwijnt over het doel. Het was wel duidelijk dat IJsselmeervogels naast zich op zoek was naar de voorsprong. Die ook verdiend zou zijn in deze wedstrijd. Veel inzet. Aantal overtredingen ook. Geen gele kaarten. Vrije trap van Michael de Harder. En daar bij de tweede paal, daar staat ineens Mark Langeveld. Het deed ons denken aan Ricky Testalamuta in de wedstrijd Holland-IJsselmeervogels, of IJsselmeervogels-Holland. Die vloog de hekken in, dat doet Langeveld niet. Maar de goal is prachtig. Bij de tweede paal, tussen de handen door van Zegers, Mark Zegers. Het feest is natuurlijk terecht, terechte voorsprong ook. Dan is het natuurlijk afwachten, hakje hier, maar eigenlijk niet zo'n hele slimme, want dat brengt meteen de counterkans bij Barendrecht. Esaias op Holluit af, maar Holluit is sneller. Voordat Zonneveld in actie moet komen is de sliding, de tackle al ingezet. Man of the match werd hij uiteindelijk Dennis Holluit. Speelde weer een goede partij. Maar moest hier nog zien hoe Barendrecht een kans krijgt. Een omhaal die wel over het doel heen verdwijnt. Opgevangen door Van Toor, links is de ruimte. Dat ziet Michael de Harder natuurlijk ook. En in het midden staat hij eigenlijk al te wachten. Kurbekovic. Hij had iets prachtigs in gedachten. Barendrecht probeerde nog wel. Maar IJsselmeervogels nam de overwinning mee over de finish. En haalt 3 belangrijke punten tegen Barendrecht. Terechte uitslag, Rimme? Ja, ik denk ik wel. Eigenlijk de hele wedstrijd de bovenliggende partij geweest. In de eerste helft kom je terecht op 1-1 voorsprong. Eigenlijk niet heel veel aan de hand. Dan zie je hoe Barendrecht op 1-1 komt. Een bal die doorschiet. Ja. Dat is altijd een vervelende tegengoal natuurlijk. Tweede helft creëer je niet bijzonder veel, maar wel net genoeg om de overwinning uit vuur te slepen. Dus uiteindelijk een goede overwinning. Ja. Jij was er niet bij, Erik. Je lag ziek thuis. Klopt, ja.
Lig je dan met een oortje van volgen hoe het goed gaat? Ik heb dan Radio Utrecht aan, ja. Hoe is de start van de selectie? Hoe vind je dat het begin is van IJsselmeervogels? Ja, de eerste twee wedstrijden vielen natuurlijk tegen. En nederlaag bij Sneek natuurlijk, die kwam wel heel hard aan. Ja. Dus die overwinning bij Rijnsburg, die was echt heel hard nodig. Mm-hmm. Want je ziet gewoon hoe snel de achterban toch lichtelijk in paniek raakt qua publiek. Ja. Ja, en dan tegen Rijnsburg winnen, tegen Barendrecht winnen, wat toch gewoon aansprekende namen zijn. Dan komt er vanzelf ook vertrouwen in. En je ziet wel dat er gewoon veel voetbal in de ploeg zit. En ineens, het kan snel gaan rimmen, staat er in het AD, Vogels is titelkandidaat. Ja. Zo snel gaat het in het voetbal. Ik heb er middels een tweetje, want ik ben heel actief op Twitter, zoals je al hebt gemerkt, op gereageerd dat het wel opportunistisch is om na een 2-0 overwinning op Barendrecht te gaan zeggen dat we opeens titelkandidaat zijn. Het is ten eerste denk ik dat het heel vroeg in het seizoen is. Ja. Daar kan je helemaal niks over zeggen, zeker niet omdat het topklasse is. Hele rare competitie, iedereen wint van iedereen. Maar feit is wel dat we verdedigend stabieler zijn dan vorig jaar en voorin ook gevaarlijker. Nou, dat zijn natuurlijk cruciale aspecten. Ja. Ja. Met vertrouwen tegemoet. Jouw taak bij IJsselmeervogels heeft met de pers te maken. Wat doe jij precies voor de pers, met de pers? Ik ontvang de pers. Als er pers van de tegenstander komt, die sturen vaak even een mailtje van we komen met dit aantal mensen. Kan dat? Mm-hmm. Dat is vaak geen probleem. Dan ontvang ik ze in de persruimte bij de gastontvangst. En dan kunnen ze daar een kopje koffie krijgen, thee, fris. En dan krijgen ze de opstellingen die ze nodig hebben. En dan na afloop ben ik in de catacombe ook een aanspreekpunt voor de pers. Ja. Houden mensen zich een beetje aan die gang van zaken? Over het algemeen wel, ja. Journalisten kunnen knap eigenwijs zijn. Ja, maar het gaat over het algemeen is er wederzijds respect. Ja. Bij een derby ben je denk ik heel erg druk. Ja. Dan blijf je heen en weer vliegen. Dat is ongekend. Is er nu al overleg over? Gaan er nu al, of is het nog te vroeg in het seizoen erin? Ik kijk ook even naar jou, want jij bent voorzitter van de mediacommissie. Zoals het zo mooi heet, hè? Ja, nee, dat overleg achter de schermen, dat begint al snel, ja. Ja. Eigenlijk, zodra de derby vorig jaar geweest is, dan begin je, wat kunnen we volgend jaar beter doen om het nog soepeler te laten verlopen? Ja. Voor ons specifiek dan op persbeleid. Dus daar zijn we al altijd lange tijd mee bezig, ja. Ik begrijp dat bij zo'n derby, Erik, komen ook mensen van heinde en ver, hè? Ja. Persmensen die ook vanuit het buitenland zelfs geïnteresseerd zijn. Vorig jaar hadden we 3 aanvragen uit Duitsland. Ja. En jij vangt die mensen op. Hoor je dan wat zij daarvan vinden? Ja, ze komen vooral af op de verhalen die ze hebben gelezen. Ja. Het is regelmatig dat er uit Duitsland iemand komt. Engeland is ook een paar keer geweest. En ze horen de verhalen over de sfeer, over de entourage en... Daar willen ze dan ook graag bij zijn. En dan zijn ze er voornamelijk voor de sfeer verslagen. Hm. Ja. Ik heb even gekeken, Rimme, wat jij doet. Er staat een heel wat bij jouw naam. Voorzitter Mediacommissie, redactie Webteam, redactie Volgennieuws, eindredacteur van magazine, Wedstrijd Magazine en van de presentatie Gids. Even die laatste. Geen gids, maar een krant. Ja. Leg eens uit waarom. Waarom? Er zijn verschillende goede redenen voor, vinden wij althans. De belangrijkste reden is, die zit toch in de tijd van crisis. En ik zeg niet dat het financieel slecht gaat met de club, helemaal niet. Maar je moet wel kijken naar nieuwe mogelijkheden, op welk gebied dan ook. Je kan je geld maar 1 keer uitgeven. Dus we hebben zo'n glossy, dat is mooi, ziet er goed uit. Maar die is wel standaard verliesgevend. Dat zal bij elke amateurclub zo zijn ongeveer. We gaan nu van oplagen van 2.500 naar een oplage 150.000. 3 keer in het seizoen, plus 3 keer het Vogelnieuws. Dus je hebt 6 keer per jaar actuele content van hoogstaand niveau. Ja. Dat is mooi. En content technisch gezien, je kan ook actueler blijven dus, omdat je vaak uitkomt. En er werd ook wel iets gekscherend gezegd van, geef ons die presentatiegids van Spakenburg is nu alweer verouderd. Want de trainer klopt al niet meer. Ja. En dat was natuurlijk meer als sneer bedoeld naar Spakenburg toe, dan in plaats van compliment naar ons toe. Maar laat ik maar als compliment naar ons toe opvatten. Mm-hmm. En wat ik al eerder zei, wie wil als IJsselmeervogels ook steeds meer profileren in de regio. En de presentatiekrant wordt 150.000 huishoudens door de hele regio bezorgd. Ja. Dus ook daar... profileer je steeds beter. Wat zijn nou de reacties van mensen, sponsors, leden, bezoekende clubs op de krant? Het is natuurlijk nieuw. Mensen zijn altijd een beetje bang voor verandering en dat snap ik ook wel. In eerste instantie was ik zelf ook een beetje licht sceptisch, omdat zo'n glossy licht ziet er mooi uit natuurlijk. Maar mensen zien er ook steeds wel de meerwaarde meer van in, denk ik. En realiseren ook dat het wel een goede noodzakelijke stap misschien wel is geweest. Ja. Dan ben je ook actief, eindredacteur zelfs bij het Vogelnieuws. Dat is het clubblad dat eens in de zoveel maanden uitkomt.
Ja, dat doe je met meerdere mensen. Nou, dat is, daar heb ik niet altijd een rol in. Dat is echt het kindje van Casper de Graaf. Okay. Die is er echt, de voortrekker, die moet alle credits krijgen op dat gebied. Oké, okay, ja. Maar je maakt artikelen, schrijft interviews, of moet ik me dat zo voorstellen? Ja, absoluut. Ik ben, als de nood aan de man is, dan... ik heb jarenlang journalist geweest bij de Bunschoter. Mm-hmm. Dus ik vind het altijd nog heel erg leuk om te schrijven. Dus als ik mijn hulp kan gebruiken, dan help ik graag een handje mee. Lijkt me handig in jouw huidige functie dat je ook aan de andere kant van de tafel hebt gezeten als journalist. Mm-hmm. Ja, herken je dan dingen waarvan je zegt, daar moet ik voor zijn? Of zie je journalisten dingetjes uitproberen die eigenlijk niet kunnen? Nou, je herkent wel meer dingen, ja. En misschien is het juist vanuit mijn huidige functie lastiger, omdat ik weet dat je journalist zoveel mogelijk vrijheid wil en kunnen vragen wat je wil. Dus ik heb zelf altijd van nature een neiging om het maar toe te staan, journalisten, persvrijheid enzovoort. En eigenlijk moet ik nog leren om misschien eerder in te grijpen, eventueel. Ja, want vorige week vroeg ik aan Johan Petersen van Spakenburg, wanneer gaat een journalist te ver? Wanneer gaat een journalist voor jou te ver? Als hij het persoonlijk gaat spelen, als hij het over privélevens gaat hebben, dat soort tafereelen. En als hij alleen maar, als je het over geruchten gaat hebben of zo, dat heeft weinig zin. Ja. Je moet wel als journalist je vragen ook op feiten kunnen baseren en niet alleen maar vragen van wat eigenlijk nergens op gebaseerd is. Ja. Goed, Erik, jij bent vooral actief bij de persconferentie. Laat nou net afgelopen zaterdag jij niet aanwezig zijn. Ja. Dus de beelden van de persconferentie die we klaar hebben staan, daar zit ook Erik niet in. We praten over die persconferentie, maar laten we eens even kijken hoe dat er gaat na afloop. Dan komen de trainers bij elkaar. In dit geval, Rimmer zat dus in en leidt dan de persconferentie. Mensen mogen vragen stellen. We kijken er even naar. Dames en heren, welkom bij de persconferentie in afloop van IJsselmeervals-Barendrecht. Een wedstrijd die in eindstand kende van 2-1. IJsselmeervals komt in de eerste helft de voorsprong door Ahmed Aoui. Delano Akohen maakte de stand gelijk vlak voor rust, maar Mark Langeveld, de invaller, zorgde toch nog voor een 2-1 overwinning voor IJsselmeervals. We gaan eerst napraten met beide trainers. Andries wil ik graag het woord geven aan Jack van den Berg, trainer van FC Barendrecht, voor zijn analyse van de wedstrijd. BVV Barendrecht. Pardon. Dat goed? Nou, ik vind het wel redelijk van dienst. Als er een moet winnen, dan... ik vind dat de eerste helft ging gelijk op. Ja, ik kan er wel mee leven in die zin. Ik heb een hekel aan verliezen, maar ik vind dat IJsselmeervals in de eerste 20, 25 minuten van de tweede helft het verschil gemaakt heeft. Oké, dankjewel Jack van den Berg. Nu graag het woord aan Gert Kruijs voor zijn analyse van de wedstrijd. Ja, nou goed, ik ben het eigenlijk heel erg eens met Jack van den Berg, want het was ook zo. Eerste helft hadden wij heel veel moeite met de omstandigheden. Barendrecht is niet makkelijk te bestrijden. We hebben een ploeg die heel compact speelt, maar ook heel veel fysiek heeft. En we baalden natuurlijk wel van de 1-1, want standaard situaties tegenwoordig worden steeds belangrijker. Dat werd ook in deze wedstrijd bewaarheid, want Barendrecht maakte vlak voor rust die 1-1. Dat was toch een mentale dompen. Dus ik had wel even de tijd nodig in de rust om die jongens, het is mentaal soms broos, daar hebben we wel eens over gehad. En je ziet ook de kracht van de groep, want we konden wisselen. Ik heb op een gegeven moment besloten om Thomas Verheid in de ploeg te brengen. Deed erg goed. Maar ook Mark Langeveld opnieuw scoren. Standaard situatie. Jack refereerde daar al aan. Trainen we veel op. Gelukkig werd dat ook bij ons uitbetaald. En ook Mikey Verlaar komt dan. En die speelt ook gewoon met het vuur in zijn ogen. Dus ja, ik vind dat we lekker bezig zijn met die jongens. Er zit wel een hele tevreden coach. Ik wil ook de overwinning opdragen aan Leo Engelman. Onze verzorger heeft een zware operatie ondergaan. Is aan de betere hand. Operatie is goed gelukt. En tevens wil ik ook de overwinning opdragen aan mijn vrouw. Die is vandaag jarig. Dat moest ik ook nog even zeggen. Dus ik pak even de camera. Ook jouw schat. Dus punten gescoord vandaag. Ziet je vrouw vandaag verder niet? Jawel, ze is sister, ze gaat nooit kijken, maar vandaag was ze er een keer, dus dat was het verhaal van mijn kant. Kijk, dankjewel. Graag gedaan. Zijn er nog vragen vanuit de zaal voor Dan wel, Jack van den Berg, Gert Kruijs? Ja. Wij hebben met elkaar gesproken naast Sneek en toen heb ik de vinger op de zere plek gelegd, denk ik. Vogels willen voetballen, maar als er geknokt moet worden of er is tegenslag, dan krijg je ook tegenslag op tegenslag. En nou ja, wij proberen dat eruit te krijgen. En de haakjes? Houden die erin of gaan die eruit? Nou, de hakjes mogen wel, maar dan moeten ze er wel in, hè. Want dat is wel een bal die erin moet. Maar met een speler als Gourbekovic. Maar niet alleen bij de goal, maar ook het met Ahmed. Het spelen. Met Ahmed, ja. Ja, ja, soms overdrijven we dat. Maar, ja, dat zou je kunnen overwegen.
Kijk, een hakje moet, het is geweldig als het effectief is, als we iemand vrijzetten. Maar in het middenveld moet je daar wel mee oppassen. En een afrondende vraag nog? Ja, ik heb nog een vraag aan Jack, maar die heb ik vorige keer ook gesteld. Je bent nog steeds trainer van Barendrecht. Je bent nog niet benaderd door de buren? Nee, nog niet. Nee, okay. Je zegt nog niet. Nee, joh. Nou, Barendrecht is een mooie club. Dat is alleen wel na die tweede plaats van... iedereen weet dat Barendrecht... je ziet bij ons niet hele bekende spelers lopen. Ja, na die tweede plaats van vorig jaar is het misschien wel het moment om weg te gaan. Maar ja, we zitten er nu nog een jaar. Hè? Dus, en niet tegen mijn zin heel, maar het wordt wel voor Barendrecht wel een moeilijk seizoen, denk ik. Ja, we zullen geen tweede meer worden. Oké. Okay. Ik wil graag bij de trainers bedanken voor hun deelname. Ja, graag gedaan. Okay. Tot ziens. Bedankt, jongen. Erik, normaal zit jij dus tussenin, waar nu Rim zit. Hoe is dat voor jou om dat te doen? Ja, leuk. Ja. Je benadert de trainers van tevoren. Of ze mee willen werken aan de persconferentie. Dat het bij IJsselmeervogels de gewoonte is. En dan neem je ze mee en je onderweg naar de ruimte toe. Mm-hmm. Dat is nu dan bij de kantine. Mm-hmm. Of bij de sponsorhome. Dat was bij de kantine in de buurt. En dus dat is nu wat korter die weg. Maar dan praat je al even een beetje na over die wedstrijd. En dan, hebben ze altijd wel zin in om mee te gaan? Ik kan me voorstellen dat je verloren hebt, dat je zware P'en hebt. De meeste wel. De meeste die zien het als iets wat bij hun functie hoort. En die doen dat probleemloos. Het komt niet vaak voor, hè, bij de topklasse. Vorige week werd ook door de gasten die er toen waren gezegd van... Nou, ik zou er niet voor kiezen. Het hoort niet bij de topklasse. Het is meer voor professioneel voetbal. Het is een bewuste keuze om het te doen, Rimmen. Mm. Ja, je ziet dat de spelers die mogen nog wel vrij gepakt worden na de wedstrijd. Die kunnen gewoon aangesproken worden waar ze willen. Maar voor de trainer kiezen we inderdaad wel voor een persconferentie te pakken. Omdat het voor hem een stukje rustiger is. Hij weet gewoon 4:15 vertel ik één keer mijn verhaal. Of ik hoef niet 4-5 keer hetzelfde verhaal te vertellen. Dat gaat puur om de schrijvende pers dan. Ons televisiekanaal, de radio en die mensen die live in uitzending zitten. Die kunnen van tevoren uiteraard gewoon de trainer aanspreken. Ja. Plus, je kan ook iets meer regisseren in de zin van niet te vragen, maar gewoon, je zit voor het bord met sponsoren. Je hebt een stukje extra exposure voor sponsoren. Ook weer extra waarde voor hen. Dus vinden we ook belangrijk om de sponsoren uiteraard tevreden te houden bij IJsselmeervogels. Ja. Nu zullen er ongetwijfeld trainers zijn die, dat zijn vaak hele persoonlijkheden, die zeggen gewoon wat ze kwijt willen. Die ook nog wel eens misschien een bakkeleien met de trainer van IJsselmeervogels. Heb je zulke situaties meegemaakt, Erik? Ik heb één keer meegemaakt. Dat was nog toen Jan Zoutman nog trainer was, die... Het was na een wedstrijd tegen Genemuiden. En toen had de trainer van Genemuiden, die had een compleet andere visie als Jan Zoutman. Ja. Toen merkte ik wel bij Jan wat irritatie over hoe de trainer van Genemuiden dat bracht. Nou, ik kan me voorstellen dat jij daar zit en dat er wel eens vragen komen waarvan je denkt, oeps, dat is wel heel erg stevig. Een journalist kan er behoorlijk inhakken. Heb je dan de neiging om op te komen voor de trainer of denk je, zoek het maar uit? Nou, er is wel een bepaalde grens natuurlijk. Ik moet zeggen, er is er nog nooit iemand over geweest. Wel eens een keer dat je zoiets hebt van, nou, het is op het randje. En dan geef je gewoon subtiel aan van, nou, dat een volgend iemand een vraag mag stellen. Ja, het eindigde wel interessant, Rim. Een vraag aan Jack van den Berg vanuit de groep van journalisten. Ben je al benaderd door Spakenburg? Want Jack van den Berg is een droomkandidaat voor Spakenburg. Een paar jaar terug, als ze hem graag willen hebben. Wat dacht je op dat moment? Ik moest wel lachen, omdat ik heb, denk ik... Nou ja, wat zou het zijn? Best wel wat persconferenties meegemaakt met Jack van den Berg bij IJsselmeervogels. En ook toen ik bij de Bunschoten werkte, een paar keer gesproken. En die vraag krijgt hij altijd zodra hij in Spakenburg is van wanneer ga je nou bij rood of bij blauw trainer zijn. Zij wist dat zelf ook al van tevoren. Ja. En ik wist van tevoren dat die vraag is gekomen en daar was hij ook weer. Als ik zijn reactie zie, dan denk ik, nou, het zou nog wel eens kunnen. Ja, iedereen ziet het wel gebeuren. Maar goed, de timing is tot nu toe blijkbaar niet heel goed geweest. Nee. Hij is net, hij wilde misschien, als je hem zo hoort, denk ik, afgelopen zomer had hij weggewild. Toen heeft Spakenburg, om maar Spakenburg als voorbeeld te nemen, besloten om met Johan de Kok door te gaan. Ja. Misschien dat hij er achteraf gezien wel van baalt, maar dat weet ik natuurlijk ook niet. Nee. Bij Spakenburg en bij IJsselmeervogels wordt er natuurlijk gekeken naar de top. Je moet altijd meedraaien in de top. Gaat dat nu lukken, denk je, Erik, met IJsselmeervogels? Ik heb er alle vertrouwen in. Het is een hele open competitie. Dat zie je ook al aan de eerste speelrondes. Hoeveel ploegen eigenlijk al punten verspelen, ook heel verrassend. En welke ploegen er ook bovenin verrassend meedraaien, wat je van tevoren eigenlijk niet had verwacht. Katwijk wat tegenvalt. Zijn er nog voor jou ploegen waarvan je zegt, nou uiteindelijk zullen die toch wel bovenaan gaan meedraaien? Wat zijn jouw favorieten in de topklasse? Het is nu nog heel moeilijk te zeggen eigenlijk, maar ik zie IJsselmeervogels bovenin meedraaien. Kozakkenboys.
En ik heb eigenlijk Excelsior 31 wel heel hoog zitten. Ja, ja. Die hebben echt een hele goede trainer. Mm-hmm. Die ik ken vanuit Nunspeet nog. Aardige spits ook. Aardige spits inderdaad. En ze hebben echt met Draganovic hebben ze een voetballer met een fantastische mentaliteit. Die gaat elke week 200% er tegenaan. Hoe kijk jij naar het opklassen op dit moment, Rimme? Nou, als je naar de ranglijst kijkt, dat is wel grappig. Exact hoe je het verwacht is nu omgedraaid. Alle, de ploeg uit de Bollenstreek en de Spakenburg en IJsselmeerhoogs ongeveer de onderste helft. Niet de vorige week was dat zo. Ja. En de ploegen die zijn gepromoveerd in wat mindere goden, die staan dan in de bovenste helft. Ja. Dus ja, het is allemaal heel raar, maar het is wel een fantastische competitie om middenin te zitten. Wat staat er nog op jouw verlanglijstje als voorzitter Mediacommissie? Ik kan me voorstellen dat je een aantal dingen al hebt bereikt, dat je een stap hebt gezet. Er zullen ongetwijfeld zaken zijn waarvan je zegt, daar moeten wij als club nog beter in. Welke zijn dat? Ik denk dat we hebben vier clusters. Dat is televisie, geschreven media, online media en zaterdag. Mm-hmm. Dus wat Erik doet en de radiokamer enzovoort. En ik denk dat we in elk van die clusters wel vooruitstrevend zijn en pioniers zijn. En dat we het echt wel goed doen, op professioneel niveau staan. Iedereen die betrokken is bij de cluster, het hoofd van de cluster staat. In zijn dagelijks leven is eigenlijk ook bezig op dat vakgebied. Bijvoorbeeld Peter Duijs doet tv. Ja. Dagelijks leven heeft zijn eigen videoproductie. Hm. Jeroen Bos is de baas van het digitale gedeelte. Nou, die is ook bezig met internet. Doet ook veel werk bij PSV. Mm-hmm. Dus daarom legt hij de lat voor zichzelf en voor ons heel hoog. Want hij is professioneel niveau gewend, PSV niveau gewend. Dus daar proberen we ook altijd naar te streven met de middelen die wij hebben. En eigenlijk ben ik zeer tevreden over hoe het nu gaat. Er zijn natuurlijk wel verbeterpunten, bijvoorbeeld heel bazaal, de stoelen die de pers nu heeft, dat die een werktafeltje krijgen of zo. Ja, ja, dat proberen we al een paar jaar voor elkaar. Dat zijn hele dat soort dingetjes. Ja. Maar hoe het nu loopt, ben ik eigenlijk wel zeer tevreden mee. Ja. Jij kwam bij IJsselmeervogels vanuit Nunspeet. Je was Nunspeet gewend. Je komt in een club die denk ik toch wel jou heeft verbaasd op sommige fronten. Ja, qua grootte zeker. Ja. Het is niet te vergelijken. Bij andere topklassers vergeleken, zie je ook nog stapjes die IJsselmeervogels kan zetten? Nou, ik denk dat wij op een echt wel heel hoog niveau zitten. Ik zie aankomen dat op een gegeven moment de afspraken zo zijn vanuit de KNVB opgelegd, er moet gepromoveerd worden. Hoe sta jij daar tegenover, Erik? Ja, als het moet, dan moet het. Ik vind het op zich wel een mooie competitie. Mm. Er wordt vaak gezegd van niet, maar er zitten ook zeker nog clubs in die echt wel een mooie achterban hebben. Ik denk aan de Graafschap, een MVV, Volendam, noem maar op. Zie jij dat ook, Rim? Want ik leg het zo op tafel. Is dat onvermijdelijk, promotie? Wat Erik zegt, als het moet, moet het. Maar zelf zie nee, liever niet. Zelf liever niet. Ik vind het veel leuker om naar Katwijk te gaan dan inderdaad Jong Twente uit. Mm-hmm. En Erik, wat Erik zegt, heeft wel gelijk. Er zijn een heleboel mooie clubs, maar ik vind dat het er niet dat de Jong Ajax van deze wereld niet de competitie verrijken of zo. Nee, dat vind ik wel heel jammer. En ik denk dat de Jubilee League een beetje devalueert daardoor. Wel leuk dat Achilles het redelijk doet tot nu toe. Dus dat is ook wel een teken dat het niveau op de topklasse wel goed is. Mm-hmm. Of aardig is. En dus dat vind ik wel leuk om te zien. Maar ik sta er liever niet, in ieder geval, promotie. Leuke clubs. We gaan ze bekijken in de Toto. En dan hoe er gescoord is. Twee weken terug staat hier Cor van Garderen. En we hadden nog een paar uitslagen te goed uit de Eredivisie. Uiteindelijk heeft Cor er 7 goed. En daarmee gaat hij over Gert Kruis en over Johan de Kok heen. Dus in dat opzicht Cor nummer 1. Dan vorige week Johan Petersen 7, Patrick Boer 7. Ze hielden elkaar dus allemaal mooi in evenwicht. En vanaf volgende week of twee weken krijgen we ook een klassementje met alle gasten. En daar staan dan ook Rimme en Erik dan in. Eens kijken wat jullie hebben voorspeld. Laten we de wedstrijden die vet gedrukt zijn eruit halen. Noordwijk ontvangt IJsselmeervogels. Erik, winst. Ja, daar heb ik wel vertrouwen in. Ja. In Noordwijk draait het nog niet zo geweldig. Nee. Is dat goed voor de doelpuntenmachine om die op gang te brengen, Rimme? Ja, Noordwijk heeft enorm veel tegendoelpunten tot nu toe gekregen. Ja. Dus dat is op zich een goed teken voor ons, als het ware. Het nadeel te zaken is dat ze natuurlijk met Stefano Gonsalves en Mofuzi twee oudspelers hebben. Ja. Dat is de filosofie van Van Gaal en heeft hij vaak ook wel weer gelijk in dat oudspelers het altijd goed doen tegen oude clubs. Mm-hmm. Dus ik hoop dat Fuzi zich koest kan houden. Ja, ja. Vooral tegen IJsselmeervogels vaak. De oudspelers die zijn heel vaak succesvol geweest de laatste jaren. Capelle gaat naar Spakenburg en jullie zeggen allebei dat wordt een gelijkspel, Erik. Jij denkt dat Spakenburg nog niet bij macht is om Capelle te pakken? Capelle is altijd een lastige ploeg om tegen te spelen. Mm-hmm. Ik denk dat iedereen het zeker daar heel lastig heeft. Maar ook uit, het staat altijd een goede ploeg.
Ik hoor Capelle vaak, Rim, ook als outsider genoemd worden. Ben je het ermee eens? Nou, ze hebben tot nu toe nog 0 tegengoals volgens mij. Als ze dat volhouden, dan worden ze vanzelf kampioen, denk ik. Ja. Dus het is, het is altijd enorm lastig om tegen te spelen. Ja, ze zeggen dat één criterium moet minimaal 2 meter zijn om bij Capelle te mogen spelen. Klopt niet helemaal natuurlijk, maar het lijkt er wel op. En je wint er, zeker Spakenburg wint er bijna nooit van de afgelopen jaren. Nee, klopt. Maar goed, ze komen wel iets betere vorm. Dus ik denk, 0-0, 1-1. Ik denk dat het zoiets gaat worden. Mm-hmm. Nou, we kijken ook altijd even naar Eemdijk. Heb je daar wel eens wat mee, Rimmen, met Eemdijk? Kom je daar wel eens? Ik heb een jaar bij Eemdijk gevoetbald. Ah, okay. Ik heb tot mijn 18e bij Eemdijk gevoetbald. Dan nog een jaartje bij Eemdijk in het vriendenteam. En ik denk dat het moeilijk is om geen sympathie voor Eemdijk te hebben. Natuurlijk allemaal Spakenburgers die er voetballen. En, dus ja, het is heel leuk om daar te komen. Ik denk dat er wel best wel mensen gekomen aanstaande zaterdag. De derby tegen Nieuwland. We pakken dan even de eredivisiewedstrijden. Wat is jouw favoriete club, Erik? Dat is Heerenveen. En ik moet ook eerlijk zeggen dat ik op dit moment heel veel sympathie heb voor PEC Zwolle. Hoe die voetballen. Ja. Heerenveen zong ineens na afloop van de wedstrijd. Afgelopen weekend hoorde ik, wij worden kampioen. Ja. Rare uitslagen. Waarom zou wij een kampioen kunnen worden? Knotsgekke competitie. Ja. En een van de beste, misschien wel de beste spits van de eredivisie. Mm-hmm. Mm-hmm. Natuurlijk een topper. PSV ontvangt Ajax. Rimmen, jij ziet PSV winnen. Ja, ik zie Ajax vooral niet winnen. Dus ik denk, ik hoop het niet. Ik heb liever Ajax dan PSV. Ik heb eigenlijk alles liever dan PSV. Maar ik vrees dat Ajax dan niet gaat winnen, Hoe kijk jij tegen de topper aan? Ik denk dat PSV thuis, dat die sterker zijn. Ze spelen in ieder geval leuk voetbal. Mm-hmm. Wel wisselvallig. Dus het is ook maar afwachten hoe de dag is bij PSV, maar ze hebben mij in ieder geval verbaasd. Het is weer een leuke ploeg om naar te kijken en dat was het vorig jaar niet. Nee. Plus ik verwacht dat Ajax met 0 zelfvertrouwen aantreedt, aangezien ze tegen Barcelona wel eens heel hard onderuit kunnen gaan. Goed, de mensen die op dit moment altijd wat opnemen, moet die wedstrijd nog gespeeld worden. En als u het kijkt, dan weet u of Rimmer inderdaad de gelijk heeft. We gaan kijken naar FC Bunschoten. U heeft een tijdje het item gemist, want we moesten eerst goed kijken wie waren in vorm, wie gaan we selecteren voor FC Bunschoten. Maar is die dan de eerste opstelling? Een aantal spelers van Eemdijk, van IJsselmeervogels en van Spakenburg. Van Eemdijk staan in de ploeg achter Henry de Graaf, Jan-Pieter Hartog en in de spits van Friederici. Dan van Spakenburg zijde op doel Dietewig en het middenveld Scholte, Amers, Guillou en Pinacci. En van IJsselmeervogels zijn geselecteerd Van de Brink centraal achterin. Rechtsback is Tony Tol. Middenveld Hollard en in de spits Ahoui. Maar we gaan wisselen. En ik heb zo'n voorgevoel dat ik weet wat erbij komt. Rim, wat ga jij doen? Ik breng Sebastian Mark Langeveld voor Amirat Giyu. Ja, Langeveld erin. Waarom Langeveld? Omdat hij erg dicht tegen de basis aan zit. En ik denk dat hij misschien wel in de basis kan beginnen aankomende zaterdag. En steeds heel erg zijn waarde heeft bewezen als invaller en ik denk dat hij nog wel zeker van waarde gaat zijn ook de rest van het seizoen. Oké. Okay. Wat ga jij doen, Erik? Ik wil Kobegovic brengen voor van Friederici. Ja. Jack van den Berg zei, ik ben altijd, dat vond ik interessant bij de persconferentie, zat die in het stukje. Ik ben middenvelder, die Kobegovic, ik weet niet, moet je hem naar de voet aanspelen, moet je naar de diepte. Het is een spits waar je moeilijk mee weet wat hij moet. Het is een grillige voetballer, gaf hij me niet meer aan. Maar dat kan positief en negatief worden opgevat. Ja, goed. Ik denk dat het voordeel is dat we voorin 3 spelers hebben lopen met El Ghurari, Ahoui en Kurbekovic. Die alle 3 op intuïtie wel spelen. En juist dat soort voetballers voelen elkaar dan juist wel weer goed aan. Dus ik denk dat dat mooi is dat ze elkaar goed kunnen vinden en ook gaan vinden de rest van het seizoen. Het was wel even wennen voor de fans om de namen, kijk, De Graaf en Koelewijn en ineens 3 vreemde namen. Maar zijn de fans al een beetje gewend, denk je, aan de namen? Ja, ik denk het wel. De voorbereiding is al geweest. Ondertussen competitiewedstrijden gehad. KNVB-bekerwedstrijd al gehad. Dus dan begint het. En Kubekovic komt in de spits voor van Friederici. Ja. Goed, dat betekent dat het aandeel rood toeneemt. Ik had dat zo wel een beetje verwacht, eerlijk gezegd. Toch wel, hè? Een laatste vraag. Waar staat IJsselmeervogels in mei op de ranglijst? Rimmen. Oeh, dat is een hele lastige. Ik denk dat we top 5 gaan eindigen. Ik denk als we dat doen, dat we een goed seizoen hebben gedraaid. Uiteraard hopen we op veel meer. En zoals het nu voor staat, 3 punten van de kop lopen, stel ik niet heel veel. Mm-hmm. Maar goed, alles ligt nog open. Maar als we uiteindelijk top 5 draaien, dan ben ik persoonlijk in ieder geval wel tevreden. En wanneer is het seizoen geslaagd voor jou in functie van mediacommissie?
Nou, eigenlijk als we natuurlijk doorgaan hoe we dat nu doen. Als we geen problemen krijgen, als we alles op tijd publiceren wat we willen publiceren. En misschien nog een paar innovaties hier en daar, die zeker op de plank liggen, maar waar ik niet heel veel over kan vertellen helaas. Nee. Maar dat komen jullie vanzelf achter, denk ik. Goed. We blijven het volgen uiteraard. Wat gebeurt er met IJsselmeervogels in deze competitie? Waar staan ze? Ik denk top 3 uiteindelijk. Mm-hmm. Ja. En wanneer is het seizoen voor jou als persontvangst, persconferentieman geslaagd? Als alle pers ook tevreden is. Ik denk dat, dat je dat moet nastreven. Dat de pers graag naar IJsselmeervogels komt. Mm-hmm. En daardoor ook positief over de club schrijft. Het positief naar buiten brengt. Ja, duidelijk. Goed, bedankt voor jullie komst naar de studio. Graag gedaan. Graag je gaat weer terug naar Nunspeet. Ja. Oké, succes. Goede reis gewenst. Ja. En we zien elkaar ongetwijfeld aan de rode kant. U ook bedankt voor het kijken. Volgende week dan zit Stephanie Gielkes hier. En ook dan hebben we uiteraard gasten en mooie onderwerpen. Bedankt voor het kijken. Tot volgende week.